Het is woensdag 6 mei en dat is de dag dat Marco van Basten opstapt bij Ajax. Maar is het terecht dat hij vertrok? Ja, bij Ajax hebben ze er even op moeten wachten. Maar hij heeft toch alsnog op de valreep een goede beslissing genomen. Tot dusver heeft hij louter verkeerde beslissingen genomen. Technische beslissingen. Hij heeft verkeerde spelers opgesteld, verkeerde spelers gekocht, verkeerde keuzes gemaakt met de keeper. Dus het is nou niet zo geweldig wat hij gepresteerd heeft. Is nou enigszins een structuur te vinden in waar het is misgegaan? Nee, het is nooit goed geweest. Hij is begonnen bij Ajax en toen is hij met een technische staf begonnen... met jongens wat vrienden waren van de Klaverjasclub. Maar die voegden niets aan zijn kwaliteiten die hij ongetwijfeld heeft toe. Dus je had allemaal dezelfde types, dezelfde generatie. Ik ben ervan overtuigd dat de jongens hun stinkende best doen. Maar het heeft ook te maken met kwaliteiten. En kwaliteiten die verdelen zich in techniek, tactiek, mentaliteit en fysiek. En daarin zijn een aantal onderdelen gewoon niet goed genoeg. Waardoor we toch steeds op een andere manier tegen een enorme teleurstelling aanlopen. Aan het begin van het seizoen heeft hij voor 34 miljoen euro mogen investeren. Dus alle spelers die er lopen heeft hij zelf uitgekozen en mogen kopen. Hoe kan het dan dat hij ook dat soort dingen, dus dat hij de verkeerde mensen meeneemt? Ja, het blijkt toch een vak te zijn. Kijk, Van Gaal is snel gekomen, die had het snel onder de knie. Cruijff is gekomen vanuit het niets, had het snel onder de knie. Maar er zijn ook spelers die het nooit onder de knie krijgen. En ik denk dat Marco zich nu realiseert dat er geen trainer in hem schuilt. Ik denk ook dat we Marco niet meer terugzien. En wie wordt de nieuwe trainer? Ja, ik denk dat het publiek gaat roepen om Rijkaard. En ja. Ik hoop dat ze bij Ajax Rijkaard wel aan de telefoon krijgen. Maar, maar minstens een vriendin. Maar ik zou, als ik Ajax was, gewoon een hele ervaren, geroutineerde coach nemen. Ik zou in deze fase het liefst Co Adriaanse er neerzetten. Zal hij erin slagen om het Europees Parlement populair te maken? Dat vragen we de ex-premier van België, Guy Verhofstadt. Er is een zekere weerzin, een serieuze weerzin tegen Europa, dat is juist. En ik denk dat dat voornamelijk gevoed is geworden door politici, die namelijk voortdurend Europa gebruiken als de schuld van wanneer het fout gaat in eigen land. En ten tweede, denk ik, heeft de euro de voorbije maanden bewezen, door die stabiliteit op monetair vlak te creëren, dat Europa wel degelijk niet het probleem is, maar de oplossing voor onze probleem is. U heeft in dit boek waar we u voor hebben uitgenodigd, De Weg uit de crisis, u bedoelt ook uit de economische crisis. Yes. Daarvoor vindt u dat wij de handen Europeanen ineen moeten slaan. Ja. Ook als het gaat om de maatregelen die crisis moeten bestrijden. Ja. Omdat je vandaag ziet dat elk land en alle ministers van Financiën en alle eerste ministers, zal ik maar zeggen, met deze financiële crisis de automatische reactie hebben van achter de grenzen te kruipen. We zeggen, wij gaan het alleen doen. En we gaan ons niets aantrekken van wat er in België, in Duitsland, in Frankrijk gebeurt. Obama die investeert 600 miljard euro in zijn economie. En dat is namelijk bijna 2000 euro per inwoner. Wat doet Europa? 400 euro per inwoner in 27 plantjes die net elkaar niet tegenwerken. En daar gaat het om. Wij moeten namelijk 1 Obama-plan zoals we in Amerika hebben ook vertalen in 1 Europees investeringsplan. En ik zie dus niet in, als het in Amerika kan gaan met 1 plan dat Amerika uit de crisis kan halen, waarom wij dat in Europa ook niet zouden kunnen doen. Amerika ook 1 president heeft en dezelfde taal spreken. Dat is natuurlijk heel wat anders. Maar het is nu niet omdat je verschillende talen spreekt dat je geenzelfde gezamenlijke economische politiek kunt voeren. Wie moet dat initiatief nemen? Wie moet uiteindelijk zeggen, we moeten het allemaal doen? U zegt dat nu hier aan tafel, u zegt het in uw boek, daar zijn we dankbaar voor. Maar ja, uiteindelijk is de vraag of u het in uw eentje kunt doen. Ik denk dat het Europees Parlement dat moet doen. Europa, zeker een land dat toch verschillende talen, culturen kent zoals België, gelooft dat de oplossingen voor de problemen in Europa zitten. En dat geen enkele natiestaat, zelfs niet de Verenigde Staten van Amerika, vandaag in staat is om de wereldproblemen aan te pakken. En diegenen die denken in Europa dat elke natiestaat dat afzonderlijk wel kan, ik denk dat die zich grote illusies maken. Vrolijkheid in Enschede. En zo plaatst Twente zich voor de voorronde van de Champions League. Waar moest u nou om huilen? Ja, je werkt met z'n allen aan zo'n club. En op zo'n moment komt natuurlijk alles samen. En het was ook zo'n onverwachte middag. Je verwacht niet dat Ajax verliest met 4-0. Je verwacht zelf niet dat je met 3-0 wint van AZ. En dat dan leidt tot die tweede plek. Ja, dat is op zo'n moment natuurlijk een enorme ontlading.
Sociaal-maatschappelijk bezig zijn is een doelstelling voor FC Twente. Wat voor taak heeft een voetbalclub om sociaal en maatschappelijk bezig te zijn? Nou, een voetbalclub heeft een enorme invloed op vooral jonge mensen. Maar FC Twente zou ook op een hele andere manier in de maatschappij moeten staan. Daarvoor hebben wij een stichting opgericht, de stichting Score in de Wijk. FC Twente heeft gekeken in Hengelo en Enschede hoeveel maatschappelijk zwakke wijken er zijn. Nou, die hebben we geadopteerd. En hebben we gezegd, nou ja, daar zouden wij als FC Twente wat voor moeten doen. En hebben we gezondheidsprogramma's opgestart. We hebben werkgelegenheid gecreëerd op het stadion voor ze. Het gaat slecht in een wijk en dan zegt u, ik ga werkgelegenheid creëren. En dan ga ik Onder die mensen andere, bijvoorbeeld vragen om bij ons broodjes te komen verkopen op zondag. Wat wij hebben gedaan is een leeromgeving creëren bij de club. En dan zie je dat die kinderen teruggaan naar school, omdat we ze tegelijkertijd een stageplaats aanbieden. We hebben gewoon 4000 bedrijven die binnen FC Twente functioneren. Nou, daar krijgen ze een stageplaats, gaan dan vervolgens zeer gemotiveerd de eindfase van hun studie in en weten dan al dat ze daar ook weer werk krijgen.